Nou, ik ben Marion Hoeimakers. Ik ben 67 jaar. Ik ben oma van 8 kleinkinderen, moeder van 5 kinderen. En wat doe ik in het dagelijks leven? Op dit moment ben ik met pensioen. Dus ik hoef nu eigenlijk alleen nog maar hobby's uit te oefenen. Wat heb ik met zingen? Ik heb zelf niet zo heel veel met zingen, maar wel, ik heb een zoon die zingt. Ik heb eigenlijk een zoon die zingt en ik heb een man die zingt. Dus dat heb ik met zingen. En we gaan een nummer van Queen zingen. En dat is Crazy Little Thing Called Love. Oké, spannend, spannend. I've gotta be cool, relax, get in. Op zich, ik vind het heel leuk, maar ik zit de hele tijd met de tekst. Terwijl dat eigenlijk steeds herhaalt. Maar ik word 's nachts wakker en denk, het gewoon. En dan zit ik te zingen in bed en dan gewoon, ja, dat is een dingetje. Ik ben super blij met Marion. Ik vind het heel gezellig en ik denk ook dat we wel heel erg goed matchen in de energie. Want we zijn allebei wel lekker enthousiast en ja, dat vind ik wel super leuk. Ik denk ook wel dat het nummer wat we gaan doen, dat iedereen het ook wel kent. Iedereen kan erin meedoen. En er gebeurt vooral heel veel in het nummer. En dat maakt het nummer ook wel super interessant. En om te zingen is het ook wel een leuk nummer. Het is niet dat we zeggen van, oh, we hebben er ons super moeilijk gemaakt. Maar we vinden het vooral heel leuk. We hebben dus een relaxed nummer om te zingen en heel fijn om te doen. Ze denken echt dat ik kan zingen. Omdat Pim kan zingen, denken ze dat ik kan zingen. Dus dat moet ik wel 100 keer zeggen. Maar ik kan niet zingen, hè. Ik kan niet zingen, hè. Tenminste, ja, ik doe maar wat, maar ja. The crazy little thing called love. Met een nummer van Queen zijn hier Marion en Lisa met Crazy Little Thing Called Love. Ja, dan mag geklapt worden. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. I just gotta be cool, relax, get here and get on my track. Take a hit, get high, and take a long ride on my motorbike until I'm ready. The crazy little thing called love. I just gotta be cool, relax, get in and get on my track. Take a back seat, hit high, and take a long ride on my motorbike until I'm ready. The crazy little thing called love. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around to it. I ain't ready. The crazy little thing called love. The crazy little thing called love. Crazy little thing called love. The crazy little thing called love. The crazy little thing called love. The crazy little thing called love. Ja, nou, ik voelde de liefde niet alleen in de zaal, maar ook gewoon helemaal achter. Nou, Achter en beneden en overal was liefde. Hebben jullie genoten? Ja, ik wel. Jawel, ik ook. Maar Marion, je hoefde eigenlijk alleen te zingen. Dancing Pelema's hebben we al een keer gedaan. Ja, dat klopt, Ja, maar maar dat dat ging er waren- niet door. Hè? Ja, maar het zag er hartstikke goed uit. Lisa, ben je dankjewel. trots op, toch? Ik ben super trots. Ik heb er natuurlijk geen verstand van, dus we gaan het zo aan de jury vragen. Maar volgens mij kunnen ze zo de nieuwe Kelly Family beginnen, of niet? Man zingen, zoon zingen. Ja, toch?
Kan wel, hè? Ja. Dat denk ik wel. Ja. Ja, en Zullen man we- ook nog, hè? Dat moeten we ook niet vergeten. Oh, dat moeten we ook nog, ja. Ja. Hier. Nou, ik Helemaal, hoor de nieuwe Kelly Family. ja. Ja. Zullen we eens vragen wat de jury ervan vond? Ik ben heel benieuwd. Ja? Ja. Ja, ik ben eigenlijk wel heel benieuwd wat Esther ervan vond. Ja, ten eerste, wat een energie. Dat ten eerste. En dat komt over en dat voel ik in ieder geval. Dus dat vind ik al top. Wat ik ook in het begin al had gezegd, ik vind tekstbeleving heel belangrijk. En die miste ik een klein beetje, omdat je ook de tekst soms, je moest je aan Lisa vasthouden om hoe zing ik de goede tekst. En een tip is altijd, door te weten wat je zingt, waar gaat het over? En dan kan je de tekst ook vaak beter onthouden van, oh, nu gebeurt er dit in het liedje. Dus, maar je hebt je goed aan Lisa vastgehouden, want dat is natuurlijk ook een fantastische zangeres. Ja. Dus, maar de energie en het unisono zingen, dus het niet tweestemmig zingen, maar het samen dezelfde stem zingen, dat klonk ontzettend mooi. En dat is vaak heel knap, dat wordt vaak onderschat. Dus dat vind ik echt een applaus waard. Echt. Dankjewel. Ja. Ja. Jeetje, wat een complimenten. Nou, dan krijg je toch kriebels van in je buik, of niet? Die waren er al. Mirjam, hoe heb jij het beleefd? Nou, ik vond ook meteen de enthousiasme die jullie overbrachten. Kijk, jullie vinden het misschien spannend, maar wij voelden die spanning niet. Tenminste, ik voelde het niet. Ik zag veel meer het enthousiasme en het plezier eraan. Dus ik vond het eigenlijk hartstikke leuk gaan. Samen. Dankjewel. Goed gedaan. Nou, ik denk dat het tijd is voor een borrel, of niet, Lisa? Ben je er al aan toe? Nou, dat valt nog wel. Het valt nog Ik mee. kan nog wel Het wat valt nog mee. Nou, we gaan in ieder geval naar Joyce in de green room. Geef ze nogmaals. Oh, ik vergeet gewoon de punten. Ja, ik denk, jullie krijgen zoveel complimentjes. Laat die punten maar zitten. Wil je Ja, ze zou het ook het? zien? Wil je ze het ook zien? Ja, ik ben wel Zullen- benieuwd. Oh ja, Ja, kijk, ik wil het zien. er komen de bordjes al. Kijk, ik zie een 8, een 7,5 en 2 keer een 7. En Nienke wil uitleggen waarom. Want ik weet dat jij gisteren pas terug bent gekomen van vakantie. En jullie hebben geoefend bij mij met een lagere versie dan deze. Dus jullie moeten wel heel snel deze nieuwe, hogere versie van het liedje hebben moeten oefenen. En daarom geef ik jullie een 8, omdat ik dat heel knap vind dat jullie dat zo snel vandaag nog voor elkaar hebben gekregen. Dankjewel. Dat is bonus. Hè? Bonus. Ja, en met die mooie punten in de zak, ja, is het nu echt tijd voor Joyce in de green room. Geef ze nogmaals een applaus. Oké. Dankjewel. Ik zie de opluchting. Marion, dan sta je naast zo'n podiumbeest, maar je deed niet onder. Nee? Nou, Het is helemaal te swingend. je moet van binnen eens voelen. Hoe voelt dat dan? Nou, overal... Nee, maar ik ben wel blij dat het zo toch wel goed gelukt is. Maar inderdaad, wat ze wel zei. Ik was af en toe een woordje kwijt en denk van... Oh, maar Lisa heeft mij goed meegeholpen. Ja. Lisa heeft natuurlijk heel goed bijgestaan. Heeft Pim je ook nog een tip gegeven? Nee, die heeft zich helemaal nergens mee bemoeid. Nee. Dat is een verstandige keuze dan? Of, Ja, maar ik denk dat het ook kwam omdat toen we het wisten en voordat hun het mochten weten... Toen gingen wij gauw genoeg op vakantie. Dus ja. Dus ze heeft vast heel trots gekeken vandaag. Lisa, hoe voelt dat voor jou? Ja, superleuk. Ik heb ontzettend genoten op het podium. En het leuke is de energie die wij eigenlijk allebei van nature zelf al hebben. Die kon nu gebonden worden. Ja, dat was wel heel erg leuk. Ja, daar hebben wij ook allemaal van genoten. Nou, nu mogen jullie lekker gaan genieten. En duimen dat jullie doorgaan naar die finale. Ja, Dankjewel. We hopen het. We hopen het. Ja. duimen maar.